Ik was wel een van de weinigen die dacht van nou, ik wil een eigen leven maken hier in Nederland. Als je echt van Sinti afkomst bent, dan word je heel beschermd opgevoed. En zo ben ik dat ook. Gaan studeren was moeilijk, je eigen weg bewandelen was heel moeilijk. Dus toen ontstond er een beetje in de puberteit een breuk tussen mij en mijn familie. Want ik wilde heel graag integreren in de samenleving van, we noemen maar even, de niet-Sinti mensen. Alleen, wat heb ik gedaan? Ik heb het plaatje van de westerse samenleving opgevolgd. En met westerse samenleving bedoel ik de drang om succesvol te zijn, carrière te maken. En achteraf heb ik spijt, omdat ik een hele belangrijke les geleerd heb. En dat is, ik ben heel trots op mijn familie en ik ben heel trots op mijn afkomst. En ik hoef me niet anders voor te doen dan wat ik ben. Ik ben het gewoon en ik wil dat vrije leven en dat intuïtieve leven wat ze hebben, wil ik aanhouden. Ik heb mijn familie toen een tijdje niet gezien en toen ben ik met mijn camera en een zak vol materialen ben ik zeg maar mijn kunstwereld en wat ik deed op de kunstacademie ben ik gaan neerzetten op het kamp. Dus ik heb het kamp als mijn atelier gebruikt en ik heb er allerlei dingen zitten maken, ook met mijn familie in interactie. En dat was magisch, want toen ontstond ineens echt een hele natuurlijke versmelting van twee werelden. En ik dacht, wauw, volgens mij is dit nog nooit eerder gedaan. Ik keek met nieuwe ogen naar mijn familie en ik dacht, wauw, dit vind je nergens. Wat vonden ze daar eigenlijk van, wat je kwam doen allemaal? Mijn familie vond het in de eerste instantie heel raar, zo van maar achteraf gezien vonden ze het heel erg leuk. En al helemaal toen ik ze allemaal had uitgenodigd in mijn tentoonstelling, toen zaten daar echt 30 Sinti's. En die zaten in de zaal die film te kijken met ook andere mensen. Mijn broertje, mijn zusjes, mijn moeder. Dat heeft gewoon die hele breuk als het ware hersteld in mijn hart. En toen besefte ik me hoe uniek dat het eigenlijk allemaal was. En dat het iets is wat je moet koesteren en niet iets wat je moet uitbannen uit je leven.